Dus bij deze geef ik jou het volgens mij. Oké, dankjewel. Ik wil eerst iets zeggen over de kunstenaar Carapiche. Als je alleen al de naam Carapiche hoort, roept dat bepaalde gevoelens op. Het heeft iets springerig, iets danserigs, maar het heeft ook iets heel stoers, iets stevigs, oer. Dat zijn mijn associaties bij de naam van de kunstenaar. In het werk vind je dat dus ook terug. Enorm veelzijdig, bijzonder kleurrijk, maar met heel veel lagen erin. En er hangt hier nogal wat verschillend werk van de kunstenaar Carapiche. En het mooiste vind ik eigenlijk dat je bij alles ziet dat het eigenlijk een beeldhouwer is. Het is geen fotograaf, het is geen schilder. Natuurlijk zijn er schilderijen, natuurlijk zijn er heel veel foto's. Maar als je zo'n foto goed gaat bekijken, ik zag net die meneer, die dook er waar helemaal in, dan kan je zien dat die foto uit heel veel lagen bestaat en dat het bijna een soort monument geworden is. Of dat het een enorm groot beeld is. Overigens staan er wereldwijd verschillende kunstwerken, veel groter dan hier in de ruimte kunnen, van de hand van een Carapiche. Onder andere in Teheran, maar ook in India, wereldwijd. Heel veel mooi werk. En ik heb nog niet zo lang geleden over water gelopen. Het was heel mooi werk van Kortenstaal, als ik het goed uitspreek. Met in verschillende talen ook letters uitgehouwen uit dat werk. Het blijft mij verbazen, hoe lang ik het werk ook volg, dat het iedere keer weer anders is, weer inspireert, weer bijzonders is. Ik hoop dat jullie dat ook gaan ontdekken, al is dit maar een heel klein deel van het oeuvre. En ik wil de tentoonstelling gaan openen met een gedicht, poëzie, van een Persische dichter. Dat is Rumi. Misschien kennen jullie hem wel, maar wees waanzinnig. Laat huis en haard aan de verstandigen over. De verliefde bezit enkel de waanzin. Word waanzinnig, waanzinnig. En als je binnenste vuur zich openbaart, wees de vlinder. En weet je weg. Laat het huis ten gronde gaan. Word een vreemdeling van jezelf. En dan? Kom dan bij het gezelschap der verliefden. Laat de adem samen zingen, zodat het hart reinigt van elke wrok. En dan? Tover dan je verlangen naar wijn in het dienen van dorstigen. Je moet leven schenken om eeuwigheid waard te zijn. Want als je het gezelschap der bedronkenen zoekt, moet je dronken op pad. En dan? Als je ziel zich van het lichaam scheidt en de hemel zoekt, laat dan je aanblik de aarde schemeren. Word dan de sterveling die eeuwig is. Word niets. Bevrijd van het zelf, zoals een verliefde, door liefde getroffen, behoort te zijn. En dan? Word dan een legende. Laat huis en haard aan verstandigen. Word waanzinnig. Waanzinnig. En misschien wil Elspeth ook iets vertellen over haar werk.